de 34-jarige Suraj Ramotar en de 17-jarige Randhir Jagan zijn gisteren omgekomen bij een auto-ongeluk te leiding 9A. Een derde mede-inzittende raakte zwaar gewond. De politie van Leiding kreeg omstreeks 22:45 in de avond de melding van de aanrijding. De drie jonge mannen waren in een personenauto en reden vermoedelijk met een hoge snelheid, meldde KPS Publiciteitsdienst in een persbericht. De auto werd bestuurd door Ramotar, die op een gegeven moment de controle over het stuur verloor en in botsing kwam met een stilstaand voertuig. De derde persoon, Rouillet, die zwaar verwond was, is afgevoerd naar de spoedeisende hulp van het AZP. Met het overlijden van Suraj en Randhir is de verkeersbarometer gestegen naar 20.